Welkom. Dit is de tweede week van mei. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de terugkomst en bedankt voor de steun. Deze week begin vanaf 11 tot en met 17. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment van energy. Now, the month of May, wat is er en wat gebeurt? Het is een week. Deze week heeft mee te maken met de moeder en de ouders en geld. Whatever the issue, de situatie is, het is een week dat hebben invloed op de moeder en geld. Whatever the issue, de situatie is, omdat ik zie de energie van de moeder kom op in deze week. Misschien is verdriet over wat is gebeurd met je moeder. Whatever the issue en de situatie is, verdriet waar sommige van jullie gaat besluiten weg te gaan. Verdriet over some financial is niet verlies, omdat het sowieso zo de bank die de institutie heeft gezien de deceptiveness dat was gespeeld. Dus hier zie je de energie van sowieso de geld komt best wel terug, oké? Nou, we gaan even bekijken. De focus of the week is dat there is a falseness met een ramlier of een boodschatten. And it come up as a zakenman of it come up as a boss. It come up as your partner. It comes up as ik ken van alles en wat in het mysterious werk, maar deze persoon was zeer vals, leugens en de bedriegen wat deze persoon heeft gecreëerd en hebben sommige van jullie informatie. Dus ik ken je man dat heeft dus deceptiveness gedaan, waar hij laat je op de grond komen door foute zaken te doen. Oké? Dus wees voorzichtig hier. Als je man is een ramlier of een boodschatter, ik zie een transition omdat justice komt op deze persoon. Whatever the issue en de situatie is, ik zie dat er is definitely een iets ontrek, omdat falsita dat betekent fraud, false, nummer, false. Wat komt op als je hoort false? Dat is wat deze man heeft gedaan. En deze is gepakt. Transition komt in zijn world. I of zij. Maar het komt op als I. En ik lees de card als ik het zie. Oké? Dus als je man is een zakenman, misschien komt hij in echt problemen. Dat heb jij ook betrokken daarbij. Oké? Dus realiseer dat. Nou, als we kijken hier, ik zie dat sommige van jullie hebben besloten een issue en een situatie achter jou te verlaten. Je hebt moeilijkheid met je ouders, met je moeder. En je besloten, weet je wat, ja, ik kan hier niks anders doen. Dus ik ga het voor mezelf kiezen en ik ga het vooruit gaan in mijn leven. Dat kan some issue, some situatie, oké? Aan de andere kant, ik zie dat sommige van jullie hebben een issue met een bank of een financial institutie. Dat is een bank, heeft mee te maken met creditcard. Ik ken ook de post, oké? Maar ik ken geldtransfer. Maar het heeft mee te maken met een corporation, een financial corporation, waar ze zeer deceptive leugens en ze hebben geld vastgehouden. And whatever the reden was, deceptiveness, okay? Het was niet vastgehouden, het was meer gestolen. En nu wordt het terug op je rekening verplaatst, oké? Dus realiseer wat speelt met een corporation institutie, een financial corporation institutie. Ik ken een hypotheekmakelaar. Iets wat was gebeurd waar iemand over
geld dat moeten uitbetalen was niet uitbetalen. En nu komt ze daarachter. Oké? Dus dat hoor je daarvan. En misschien zit jij, je zit te betalen iets en alleen achter te weten dat ze hebben de foute berekening gedaan. Oké? Dus word zeer voorzichtig met een financial institution in deze week, omdat je krijgt het om te horen. Oké? Onverwacht komt de geld terug, want het is zoiets als some fault berekening of some geld dat moeten uitbetalen was niet uitbetalen. En some fault berekening en ze probeert met jou op te lossen. Oké? Ik ken dat de overlijden van je ouders moet geld wat uitbetalen, dat soort of ding. Oké? En ik ken een erfenis, dat een oud-tante of zo. Maar het is een situatie waar was het fout of was het een diefstal? Oké? Omdat ik ben zo'n, ik kijk dingen goed, omdat ik ben een financial controller. En mensen kunnen zeggen fout, maar als je kijkt is niet fout. Is gewoon iemand probeert weg te gaan met iets, oké? Dus als mensen zeggen, oh ja, het was een fout, het was fout berekening. Ik heb altijd zoiets als act. Dus wees voorzichtig, maar het komt best wel terug. Dus ik zie iets met de makelaar, bla bla bla. Weet je? Oké, dus is je een situatie, en dit is wat ik zeg, dat je moeder of een tante of oma kunnen overlijden, of een zus of een vriendin. En ze hebben iets verlaten voor jou, maar is zoiets als de mensen zeggen, ja, maar we weten niet waar je was. However this komt op en however this is gespeeld. Ze weet donders goed waar je was, maar ze proberen om te zien hoe lang wordt geld niet aangevraagd of mensen niet gezien. Dat is wat speelt in heel veel grote organisatie, instituties. En ik vind het een beetje deceptief, omdat ze wil geld voor zichzelf verdient en daarom doet ze dat. Oké? Je moet echt on top. Oké? Nou, op de werkvloer, ik zie heel veel werk voor de mensen die werken en ook als je niet werkt. Heel veel te doen in deze week. Drukke week, heel drukke week, maar je komt daar best wel door, oké? Dat maakt niet uit als je hebt werk of je niet werkt. En meestal krijg je, ja, maar ik heb geen werk. Ja, maar je gaat iets anders vinden om te doen, hè? Ga even creative. Iets ontmoeten, iets ontdekken, weet je? A brick come in. Oké, een brick dat je gaat een brick krijgen dat gaat een offer aan jou. Offer jou iets. Oké, dus het kan een nieuwe baan. Je bent op zoek naar een nieuwe baan. Je bent op zoek naar praktijk. Je bent op zoek. Je zit examen te doen, dat soort of ding. Als je doet examen, je wordt geslaagd, je krijgt een brick, maar uitnodiging voor je examen, het is nou bij, dat soort of ding. Dus een positive brick komt en het is een uitnodiging. En het kan een stageplekje, sommige van jullie kunnen een stageplekje vinden en zo in deze week. En dit is best wel goed. Maar de brick dat komt is met een positive energy, oké? Het is geen lelijke nieuws, het is positive nieuws. Now, now, there was an issue met een vriend, met een vriendin of een familielid of zo. En ik zie dat deze familielid komt terug naar jou. Ze wil even wat uitwerken met jou, oké? Dus whoever this come up en voor wie this is zoiets als dat was, ik ken een zus, een vriendin. Maar whatever the issue en de situatie tussen jullie is dat deze persoon wil een oplossing, oké? Deze persoon wil verder met jou. Deze persoon ziet dat je bent echt een goede mens. Deze persoon is zo open om een nieuwe start met jou, oké? Dus uiteindelijk, ik zie dat het gaat gebeuren. Dus
ik zie dat deze persoon komt met vrede en vragen om zijn excuses aan. Oké, dus dames en heren, ik kan gewoon één ding zeggen. Je moet even bekijken, wat was de reactie? Waarom je hebt deze vriendschappen uitgedaan? Oké? Denk daar eerst over. En was het pijnlijk wat de persoon heeft tegen u gedaan? Dat je zegt, ja, één keer en dat was het. Als het zo is, dan gewoon, oké, prima, ik snap het wel, ja. Laat het open, maar je kan jezelf open tot een punt, oké? Omdat, ik ga het even iets aan jou vertellen, dames en heren. Als mensen raak je één keer met iets, oké? Het is niet een ruzie of zo, of zo, maar iemand heeft letterlijk opgestaan en je in je rug gestoken. Vergeven, maar niet vergeten. Oké? Nou, dat is voor iemand uit daar. Oké? Nou, we gaan even verder. Wat hebben wij hier? Is dat sommigen van jullie geholpen voor een situatie op te lossen. En daar is or was the energy of negative forces. Maar ik zie dat je hebt gebeden en geholpen en iets in een situatie op te lossen. En dit wordt echt opgelost. Oké? Ik heb tegen mensen gezegd dat ze moeten proberen even te snappen hoe alles zit in elkaar. Omdat als je probeert een situatie te blokkeren en de universe zegt nee, is het nee. Oké? Nou, kaart 1 en kaart 2. Als je kiest kaart 1 is de world, de eind van de issue in de situatie. En je wordt bedankbaar voor wat je hebt gedaan en hoe je hebt een situatie doorgekomen. En als je kiest kaart 2 is basically hetzelfde, alleen dat sommige van jullie was gestoken in de rug. Leugens en deceptiveness, je was gestoken in de rug. En nou, de waarheid is nou boven water gekomen. De deceptiveness dat was en is gespeeld is nou boven water gekomen. En ik zie dat jij probeert een positieve beginning, een positieve start na de deceptiveness, doordat mensen hebben in je rug gestoken. Oké? Dames en heren, ik hou van jullie echt. En ik hoop dat jullie doet het goed. Als opa en oma jullie verlaten, weet dat ze altijd kan je beschermen. Ik vraag iedereen op elkaar om op te passen. Het is best wel moeilijk. Ik ga niet zeggen dat het is makkelijk. Het is best wel moeilijk. Maar soms is het goed af en toe in de bos te gaan lopen. En dat reinigt je energie. En geef je positieve energie. Oké? Ik ga zeggen namaste tot de volgende keer.